Sinterklaas dan toch in Lunen wonen. Hoe heet dat hondje ook alweer? Hé, Charlotte! Hallo kindjes. Hallo. Hallo. Oh, Goed veeg Piet. Ja, Tweeën. moeten jullie Is dus er- naar eentje? Hey, God ging hier op bezoek of wat is wij het? wonen hier niet. Wij doen mee aan de Pieterspeurtocht. Een Pieterspeurtocht. Toch? Of is Ja. het niet zo? Ja. Ah, ik dacht dat Sinterklaas hier woonde. Nee, Nee. helaas niet. Dan was die wel drukker geweest. Oké. Best ik misschien iets te groot voor de skelter. Ja, valt mee toch? Pas precies nog. Ja? Ah. Hé, maar leg eens uit, de Pieterspeurtocht. Zeg eens jongens, wat moet je doen met de Pieterspeurtocht? Kijk, daar komt de woordvoerder aan van de Pieterspeurtocht. Oh, de Die is daar heel goed in. Het is opperhoofd de Pieterspeurtocht. Opperhoofd Pieterspeurtocht komt er toevallig aan, ja. Toevallig, ja. En die woont hier? Die Ja. woont hier. Nou, Inderdaad. dat geeft toch gaan. Nee, hè? Inderdaad. Hé, vertel eens. We willen alles weten namelijk. Alles. Alles. Ja, wij hebben namens Skip een Sinterklaas speurtocht georganiseerd. En wie is Skip? Skip is een organisatie, vereniging hier in Leunen. Eigenlijk normaal gesproken speciaal voor de kindjes van groep 1 tot en met groep 7. Dus zeg maar van 4 tot 11, zoiets, 10. Nou, natuurlijk voor alle leeftijden. Maar ja, we hebben dat georganiseerd als alternatief voor de intocht. Dat dat nou niet kan. Wat creatief. Ja, overal in een paar straten kunnen de kindjes wat doen. Hebben ze opdrachten die ze kunnen uitvoeren. En zo hopen we toch dat het alles een beetje met de maatregelen een beetje verspreid ligt. En hopen we dat iedereen toch een leuke Sinterklaasactiviteit En wie heeft. loopt dat tot nu toe? Super. Ja? De reacties, Wat blieft? En allemaal gespreid. ja, Allemaal gespreid. Ja, dat is leuk. Ja. de reacties zien super enthousiast. Kindjes zien helemaal gelukkig. Dus het is echt leuk om te zien. En wat kunnen ze winnen? Dat is aan Sinterklaas natuurlijk. Ja, want normaal Wij gesproken... verzamelen alle antwoordenbladen Ja. en die sturen we dan naar Sinterklaas. En dan hopen we natuurlijk dat alle kindjes nog verwend weer achteraf. Dat hij man wel tijd vergeet, hè? Ja, dat hopen we wel. Dat zul je wel fijn zien. Ja. Ja, Hoe kom je aan het adres van Sinterklaas? dat is geheim. Oh, dat is geheim. Dat is geheim, dat mogen we niet. Oké. We hebben zo speciale bronnen. Hè, dan, Oh, je hebt, ja. Je hebt linkjes lopen Ja, met... ja. Heb je ook rechtstreeks contact met de Sint gehad? Nee, helaas. Oh. Nee. Dus je kunt ons niet vertellen wat de Sinterklaas van dat initiatief hier in Leunen vindt? Nee, nou ik heb wel vandaag Piet, die is hier ook al gespot in Leunen vandaag. Ja. En die had zelfs al een beetje metgepuzzeld en die vond het heel erg leuk. Dus die vond het in ieder geval leuk. Dus ik denk dat dat ook wel terugkomt bij Sinterklaas, dat hij het ook nog wel... Welke door- Piet was het? Dat zat zo? Zwarte Nee. Piet. Piet... Ik hoor. Piet Hebben ze in Leunen? Hebben ze nog? puzzel. Ja, hier hebben we Zwarte Piet. Chef Vergade. Nou, hij was niet, hij was, ik denk roodveeg dat hij was, zoals we Oké. hem noemen. Maar hij Piet en hij vond het echt heel leuk. Wat gebeurt er normaal gesproken met de intocht van de Sint hier in Leunen? Nou, we hebben vorig jaar is Sinterklaas hier met een brandweer en loeiende sirenes aangekomen. Want toen zat Piet vast in de kerk, in het raam en hij kon er niet meer uit. Dus toen was het heel spectaculair en normaal verzamelen we dan allemaal in het gemeenschapshuis, zeg maar, in het gebouw hier in Leun. Maar ook dat kan nou allemaal niet. Kregen ze dan ook allemaal een cadeautje? Normaal kregen ze altijd gewoon een bekje pepernootjes of iets kregen ze in ieder geval. Iets. En die pepernootjes zien nou ook onderweg tijdens de speurtocht voor het aanpakken, zeg maar. Dus dat is, ja, we proberen toch iets. En Dick zit ook bij Skip? Ja. En wat is Maar ik die? ben nu even met mijn kinderen aan het lopen, dus ik ben even de dubbelrol. Ik heb de dit keer dubbelrol. niet mee georganiseerd, maar ja. Oké. En welke kindjes zien van Dick? De twee, dit Pietje de en het Pietjes. andere Pietje, wat hier ergens rondbanjert. Ja. Mama, is het niet heel verwarrend op dit moment met de Pietjes, hoe ze eruit moeten zien en zo? Nee. Nee? Je wordt vies van door de schoorsteen gaan. Of als je te dicht bij de kachel in de stoomboot staat, dan Ja. krijg je roet op je gezicht, het is. Ja. Ja.
Kinderen doen daar niet moeilijk over. Helemaal niet. Piet is Piet. Precies. Nee. Ongeacht hoe. Ja, Ja. Dat is echt... dus doe maar normaal, dat is al gek genoeg. Zeker. Dat, ja. Als ze maar komen. Precies. Ja. En verder maakt het helemaal niet uit. Inderdaad. Wat duist ik bij Skip, behalve skelteren? Ik ben aanhanger, wel niks. Alleen maar skelteren. Ja, Hele dag. nee, want deze mama die heeft haar kindjes een beetje roet op het gezicht gedaan. Daar had ze ook Skelterpiet, als Skelterpiet mee kunnen. Ja, nee, de kleren waren op. Oh, de kleren waren op. Oké. Maar wat is die taak? Gezellig meedoen. Gezellig meedoen. Dat is het ook. Maar is dat nou zoiets als de jeugdclub van Leunen eigenlijk? Nou, we hebben eigenlijk in Leunen 2 clubs. Doe maar. We hebben Skip en we hebben Os Jeugdbank. En Skip is voor de jonge jeugd en Os Jeugdbank is voor de wat oudere jeugd. Dat is tot en met groep 8 dan? Ja, weet je, zelfs tot nog- en met groep 7 eigenlijk. Ja. En dan is de volgende is vanaf groep 8 en de middelbare school alvast een aantal klassen. Ja. En wat doen die? Die organiseren een Laatst keer met een... kermis hadden ze pannenkooi, Ja, pannenkooi. Die hebben geloof ik ook een keer zo'n rodeo-stier. En van alles en nog wat. Maar ze zitten hier niet stil in Leunen, zelfs Nee. niet in coronatijd. Zelfs niet in coronatijd. Het is zij natuurlijk wat beperkter dan anders, maar we proberen toch zoveel mogelijk. En zo komen de elders ook nog in actie, hè? Aha, zeker. Die gaan ook nog het dat. ganse deur op door. Ja, absoluut. Hey, en wanneer is de uitslag bekend? Er is geen uitslag, het is vooral voor het plezier. Oh, Ze moeten wel uiteindelijk, komt er een zin, kijk, een Oh, zin kijk. uit het blad. Ah, kijk. Overal verzamelen ze verschillende woordjes nou en die woordjes vormen uiteindelijk één zin. En dan worden ze vooral, het gaat vooral om de inzet en het plezier wat ze eraan hebben. en u voor de uitslag kent met Sinterklaas natuurlijk niet gecorrespondeerd Nee, dat kan niet worden, hè? over gecorrespondeerd worden. Nee. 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 En zoals Sinterklaas ook op het Sinterklaasjournaal, hij werkt alleen maar van het huis dit jaar. Hè. Dus hij kan ook niet zoveel kanten op Goed nou. voor de Hè. skelter. Ja. Ja, nee, ach, wel, oké. Hij werkt alleen maar van het huis. Ja. Ja, Ik was toch ook eens een keer bij opa en oma. Toen was ik nog 4 met het voetbalshirt. Ik weet niet of dat en een middag waar was dat, Ties? ook in Leunen, hè? Was dat ook in Leunen? Ik weet niet meer waar. Op de Steegse Peelweg bij opa en oma. Toen waren jullie ook geweest met de camera. Waren wij dat ook? Ja, daar heeft nog een foto van op zijn camera hangen voor jullie. Nee. Dit is de tweede keer dat jullie Leunen komen zeker? Nee, wij komen veel vaker aan Leunen. oké. En maar ik kan ze niet... maar toen was je 4, zei je? En hoe oud ben je nu, Ties? 7. Oh, dat is al 3 jaar geleden. Of zoiets. Is je geheugen niet meer zo? Nou, ja, we hebben er inmiddels meer dan 1600 gemaakt, afleveringen. Kan me Dus, niet voorstellen, ja. ja, en ik heb wel een groot hoofd, maar zo groot dat daar alles in... Nee, weet je wat wel Moet je heel leuk is? toelichten, Freek? Weet je wat heel leuk is, Ties? En dat is dan misschien een soort van Sinterklaas cadeautje, wat je dan van ons krijgt. Gaan we dadelijk nog een keer een foto maken. En dan heb je dadelijk 2 foto's op je kamer. Is dat een goed plan? Oké. Had je die handschoenen nog van Halloween trouwens? Ja. Wat heeft Skip met Halloween gedaan? Helaas niks. Oh. We hadden hele leuke ideeën, maar het is gewoon... Wij hebben een jonge club kinderen vanaf 4 en zonder elders is... Er komen toch bewegingen en vanuit de maatregelen gezien hebben we toch besloten om dat niet te doen. Dus we hebben helaas met Halloween nou niks. Vorig jaar hebben we dan wel, dan organiseren we van alles dat ze kunnen knutselen. Maar ja, helaas nou niet. Maar hoe leuk is het dat, ondanks dat we een crisis hebben, dat toch weer ook stimuleert tot nieuwe creatieve ideeën. absoluut. Alles was er nu de Pieterspeeltocht geweest. Absoluut, zo is dat. Ja, best heeft ook nog andere dingen in die portefeuille, behalve de Pieterspeeltocht. Er zitten wel aardig wat dingen in de portefeuille, maar voor nou even de Pieterspeeltocht is al een flinke portefeuille. Maar bij chauffeur zit toch? Nee, ik ben bestuurslid noemen ze dat, maar verder niks. Gewoon
Zeker. Allemaal hetzelfde. We zien allemaal een beetje hetzelfde. We doen allemaal een beetje hetzelfde. We zorgen allemaal net Maar zoveel wie voor, regelt je de dingen dan? Giet het dan online of online zoveel? inderdaad. En met online bellen en videobellen. Ja. Dan van een afstand kunnen we redelijk wat regelen samen. En dat is de techniek van tegenwoordig wel fijn dat het Juist. gewoon online kan. Maar de Pieterspeurtocht, dat is misschien wel een blijvertje. Wie weet. Want het is... Het is wel erg Het leuk. is echt, iedereen is laaiend enthousiast. Dus Want het zou zomaar de kunnen. kids natuurlijk in de toekomst, kids op de route natuurlijk ook. Absoluut. Dat de kindjes van alle handen dingen Absoluut, tegenkomen. ja. Of Pieten, of misschien wel Sinterklaas zelf. Precies. Of... Absoluut. Absoluut. Nou, ik denk dat er veel andere dorpen of steden of wat dan ook hier een voorbeeld aan kunnen nemen. Dankjewel, dankjewel. Dus wellicht dat volgend jaar heel veel Pieterspeurtocht. Dat zou je erg leuk zien. En wat moesten ze nou? Moesten ze hier Hier is de kostenweg naar de zak? is één weg naar de zak. En één van die 3 wegen die komt maar uit bij de zak. En één van die 3 is dan ook een woordje wat ze dus wel op dat antwoordenblad in kunnen vullen. De kostenweg naar de zak van Sinterklaas. Precies, inderdaad. Met alles. Ook op thuis. Dingstig, dat we ze allemaal op een foto kregen. Dat zou je wel leuk zien. Ja?